Wat we doen? Nou ja, we werken samen op een boerderij. Ik ben zus, dit zijn mijn broers. En daarbij maken we ook nog met z'n allen muziek. Ja, wij houden van een feestje. We houden van hard werken. Maar daarnaast moet er ook een beetje ontspanning zijn. Dus vandaar feest. Het leukste feest wat er is. Dat is feestnummer. Wat het leukste feestnummer wat er is. Nou, ik denk onze nieuwe single hoor. Die zometeen uitkomt. Dat is een geheim. Truus, of wil het al vertellen? Mag wel vertellen. Truus weet er alles van hoor. Ja, mag ik het zeggen? Ja. Alle leuke jongens willen vrijen. Dat wordt onze nieuwe single. En we zoeken nog een paar leuke jongens die met mij willen vrijen. Dansen. Dansen. Oh ja. Nou, we kijken ook even in het verleden, want er zijn fantastisch mooie liedjes gemaakt. En dan geven wij dan een nieuw jasje en daar gaan we mee dan aan de gang. Dus je hebt het niet zelf bedacht? Nou, gedeeltelijk wel, want we passen altijd een beetje de tekst aan, de muziek aan. Dus we zorgen wel dat het naar onze smaak wordt aangepast. Ja, er zit een hele verrassende wending in het nummer. Maar dat horen de luisteraars en de kijkers vanzelf wel. Want het lied is een beetje uitgebouwd, zeg maar. We draaien het ook een beetje om, hè? Ja. Wanneer die uitkomt? 2-3 weken ongeveer. Dus